Op school zag ik twee blanke vrouwen. Ze waren op bezoek bij de zusters. Ze komen uit Nederland. Ik had toen nog nooit van Nederland gehoord. De zusters hadden mensen van Vastenactie uit Nederland gevraagd om bij ons te komen kijken. Ze heten Carola en Sarah. De zusters willen zo graag nog beter voor ons zorgen en ons helpen om fijn te kunnen leven. En dat kost geld. In Nederland hebben de mensen veel meer geld dan wij. Misschien kunnen we delen. Wij delen ons verhaal met jullie en jullie delen van wat je hebt met ons. Weet je dat de zusters al heel lang bij ons zijn? Al lang voor de oorlog. Ze kwamen hier al 150 jaar geleden. In die tijd was Sierra Leone een kolonie van Engeland. Daarom spreken alle mensen hier nog steeds Engels. Nu is het land gewoon van ons. In 1866 werden de zusters hier uitgenodigd door de regering van Sierra Leone om voor mijn voorouders te komen zorgen. Er waren geen ziekenhuizen en geen scholen. Zij hebben gezorgd dat de kinderen van onze stammen naar school konden en dat er dokters en verpleegsters kwamen. Zelfs in de oorlog zijn ze dus niet weggegaan. Ik vroeg laatst aan zuster Mary Anthony waarom ze zijn gebleven. Dat kwam omdat ze van ons houden en omdat Jezus aan alle mensen heeft gevraagd om goed voor elkaar te zorgen. Zij willen graag doen wat Jezus vraagt. Kennen jullie zusters? Zusters zijn hele lieve vrouwen. Je hebt verschillende soorten. Congregaties noem je dat. Onze zusters zijn de zusters van Sint Jozef van Cluny. Ze komen uit verschillende landen en hebben allemaal dezelfde kleding aan. De meeste hebben een sluier op. Alleen zuster Teresa niet. Dat is een zuster met een blanke huid. Zij komt uit Ierland. Zij is de oudste en al 60 jaar in Sierra Leone. Zij is ook een beetje onze oma. Ze kan mij altijd goed troosten en met ons lachen. De zusters wonen met z'n drieën in een huis. Behalve zuster Teresa en zuster Mary Anthony is ook zuster Faustina hier. Zij is geboren in Freetown. Zij was daar bij de zusters op school en vond het zo geweldig wat ze zag. Dat ze dacht, dat wil ik ook.